good morning, sons of friend here, BJB Grill. Vandaag ziet mijn broer Piet hier top. Door vandaag, dat Piet. En zie je maar wat op een kruimersmiek erin. Piet, was du zei wat het hier? Het dikke brass met ham, met tweede banen en met spag aan je rol. Dat is het. Oh, dat was goed duidelijk. Ja, ik wil nou wat burn dat. Ik wil nou ook maar een barbecue hopper in vuur. Zo wat kleins, ha burn zie kruimersmiek ook weer hem goede, dat wat denkt. Nou, Jakob, nicht von der. Von der ist es jetzt rührig. Jetzt ganz ladig von der. Aber andermal. Ik wil dat ze dus naar de baken lopen. Ik ga nog veel creëren.